De eerste helft liep op. Cambuur en de Graafschap kregen beide kansen, maar scoorden net. Het wordt om de 54e minuut voordat de eerste goal valt. Van der Hurk komt vrij van keeper Seinstra na een vrije trap en scoort de 1-0. Cambuur gaat daarna op zoek naar de liekmaker, maar het is op een de Graafschap dat scoort. El Jebli maakt het in de 80e minuut de 2-0. Op een deerspulmoment. Bij grote argwage van trainer Sipke Hulshof. Werd het een doodspelmoment. Ja, dat ben wel ding waar we ons willen. Daar moeten we gewoon scherp in worden. Daar moeten we echt scherp in worden. Al wie de stappenmeisje willen, die meisje willen. En wie willen eindigen, waar we eindigen willen. Dan moeten we daar wel echt stap met meisje in. In de blessuretijd maakt het Straalman er zelfs nog 3-0 van. Een dikke verlierspartij voor de Ljouters. Toch denkt Hulshof net dat de positieve flow nog voort is. We zijn ergens mee bezig, we zijn iets opstart. En we leeuwen de heilig in de manier hoe we spelen willen in de spelprincipes. En dat gaat net in één keer van één boordij scoren aan de kant. Nee, dat gaat mij terug. Dat moeten we zien terugontwikkelen. Alleen een tegenstander die echt een systeempje nu speelt, ja, daar zullen we echt wel wat op vinden maken. En dat is weer de grootste uitdaging voor ons als technische staf.